van het land. Lunch, zeggen ze hier. Een sportieve Sarah. Ook al piept en kraakt je het lief van deze Sarah in Noordballen. Ze stiert wel nog altijd op het handbalveldje te knallen. En zou je er eventueel ook nog een beetje een ondeugende karaktertrek aanwezig zien. Ik hoop toch dat we in verband met het weer binnen mogen komen. Dan mag zich zorgen om die kapsel, hè, jong. Ja. Ja, dacht ik al. Ik heb geen muts op, die Maurice. Oh, als je ergens iets niet van hoor, dan is het. Jonge Sarah. Oh, dit is echt. En de best gewoon toes. Ja. Maar volgens mij ben ze niet alleen, of al? Nee, Heeft ze nee. bezoek? Ja, ik Oh. heb een paar vriendinnen hier voor lunch. Ja. Mag we niet even binnenkomen? Ja, dat mag. Ja. Wie heet ze trouwens? Marianne. Hallo. Maar wie kent je? Marielle. Marianne. Marianne. Ja. Ja. Wie wil hier terechtkomen? Ja. Als ze ons binnenlaat, dan vertel ik het tegen. Oh ja. Oh, echt. Is het trouwens vandaag? Ja. Van harte proficiat. Nou, dank. Mede namens de ganse omroep. Oh, echt. Proficiat. Dank. Oh, kijk wie gezellig. Hallo dames. Nee, je hoeft niks te zeggen hoor. Kijk ook gerust een andere kant op. Want we komen voor Marianne, hè? Ja, dat is ook goed. Ja. Ziet je vriendinnen? Ja. Moeder? Proficiat man. Oh, dank u. Met de dochter. Dank u. Want, nou ja, wij rijden hier, Marianne, doe het lopen de straatjes in met dit programma. Oké. De kinderprogramma, Kindersongerweg. Nu snap ik hem. Ja, Ik snap hem. wat Ik snap denk- ze dan? Ik denk de hamburgerrally. Dat die ons getipt Dat hebben. denk ik wel. Nee, want wij doen nooit iets met Helaas. tips. Wat doen het met tips? We kregen wel tips, maar daar doen we nooit iets mee, want dan is het niet meer spontaan. A, dan weet ik al te veel over de mensen en B, kregen mensen dan via een seintje. En dan gaan ze van tevoren nog naar de kapper en die klier halen. Nee, En, dat heb ik allemaal niet. maar de stier er prachtig op, Nou, dank. op die verjaardag. Ja, omdat het echt gefilmd is. Nou ja, ik hoef niet te vragen wie jong dat ze is geworden. Maar ik zocht wel een aantal leuke dingen in de vuurtuin, eigenlijk. Ja. De best sportief, Ja. handbalsen op niveau, Nou, nee. Gewoon recreatief, gezellig, leuk. maar Ja. wel fanatiek. Ja, het kraakt allemaal oranje en het is stief, maar Ik loos het. het giet nog net. Ja. Ik heb alleen een gevoel als ik wil vroet, maar ik stond stil. Maar ja, dus, maar ik hoor je nog vol. Nou, maar dat piepen en kraken, dat begon bij mij bij de 30 al. Ja. Dan wordt het toch allemaal minder. Oh, dan komt nog iemand binnen. Hallo. Ja. Wat zegt hij nou? Ik was al bellen. Oh, die was al binnen. Ja. En wat stond er nog meer? Wat stond er nou gans voor aan? Ik ben dat vergeten. Maar wat ik niet ben vergeten was de 50 Shades of Grey. Oh ja. Dat is een. Nou, ja, daar heb ik geen specifiek verhaal aan. Dus, Oh, nee, dat zou ik ook zeggen. Nee, wel. Wie heeft die poppen er neergezet, hè? Nou, op deze kant doet de rechts de vriendinnen van de vriendengroep en de linkse de hamburgerrally, ja. Uiteraard. Ja. Ja. Dus, Want dat ja. zien ook de kleuren van de handbalvereniging. Ja. Is dat Ja. in eigen Jeske of het Jeske van Nemens Ik Handels? denk nog van Emme Zangers, want dat voor mij ligt nog boven, ja. Oké. Ja. Wisse hier, Wisse van Doospel. Ik ben van Aspel. Ja. Ja. Ja, al 50 jaar. Vandaag. Geboren en Dus ben getogen. nu 1:15, wat is nu? 1:15 is precies 50 jaar. Ja. Bijna 40 jaar geleden, ja. Ja, mam, smiddags een kwart over 3. Ja. Ja? En dit is een beetje nog 1 uur is het nou. Dus dit is Wat? een klein beetje terug. Wat weet je er nog van die Heel, dag? heel. Ja? Was gewoon. Was het gemakkelijk? Oh ja. Ja? Nog steeds. Nog steeds gemakkelijk. Wat maakt haar zo makkelijk dan? Ja. Die vindt alles Ze goed? is spontaan. Ja, ik denk dat alles goed ook nog. Ja, Hoeveel kinderen heb je? 2. 2.
Is Marian de oudste of de Ja, jongste? dat is de oudste en daar zit een kleindochter van mij, die is van de jongste. Hallo kleindochter. Ja, dezelfde vraag aan dich Marian. Wat wetst dich nog van die geboorte? Ja, niet veel. Nee. Niet veel. Maar wel leuk om te huren. Oh mama. ja, zeker. Ja. Toch wel 50 jaar trots op de ooiers ook. Ah, Ja. kijk. Ja. Kijk. Want het is natuurlijk vanzelfsprekend dat de moeder trots is op haar dochter. Op alle kinderen natuurlijk. Maar, Die andere dochter ben ik ook trots op. nee, maar het is ook leuk om te huren Ja. als de dochter zit van ik ben ook trots op mijn ouders. Ja, dat klopt. Ja. Ja, het is vol Het is- verrassingen vandaag. Het is al ik ben al binnen een week aan het feesten en jeetje, het houdt niet op. Ja, leuk toch? Ja, het is wel heel Ja. leuk. Ja, het is echt. Zullen we afspreken dat we voor 50 jaar nog een keer terugkomen? Ja, dat doen we. Ja? Dat doen we. Ja. Nou, Ja. dan heb je deze. Dat ligt al lang op. Zondag achter de rollator en Hé, maar wat leuk, een lunch met allerlei lekkere dingetjes. Ja, Wie ja. wie heeft dat bedacht? ja, ik voor mijn losse vriendinnen. Ik heb een paar losse vriendinnen die elkaar wel kennen. En vanavond goed nog lekker goed eten. En zondag heb ik wel een feest gehad. En met de hamburgerfrully inderdaad hebben we er enige gedronken dinsdag. Dus hebben we daar een beetje klein gefeest. Ja. Was dat nog trainen of zo? Nou, de hamburgerwedstrijd helaas verloren, maar ja. Oké, waar stond je in de competitie? Nou, we stonden derde. Kijk. Ja, het is super. Het is geweldig. Ja. Ja. En wat is die rol binnen het team? Nou, ik denk als mam, een beetje zo de ooien. Ja, ik probeer nog enigszins wel wat plekken op te vullen, maar ja, het is niet meer zo fanatiek. Nee, en dan Oké. 40 jaar, dan, nee, het zwakt zich af. Maar ik vind het nog steeds leuk en ik gooi het nogal vol. Alleen, ja, dan is weer nekklachten, dan weer heupklachten. En dan denk ik, ik doe het echt niet expres, maar ja. En neemt zich dan de jongere speelsters ook een beetje onder die hoede? Nee, Nee? we hebben een super hecht team en dat doen we allemaal met elkaar. Ja. Eerder jaar natuurlijk ook een feestdag. Ja, zeker. Ja, we zijn echt vriendinnen, ook met carnaval. Wij zijn gewoon de hamburgerfrully. Dus dat is in Ospel de carnavalsinzicht, dan zijn de hamburgerfrully met de kermis op stap. Dat is al jaren traditie. Dat is traditie en berucht denk ik ook, hè? Ja. Die zorgen voor sfeer. Ja, zeker. De Ja, handbaldames. we zijn wel echt wel van de derde helft. Maar ja, nou hestig die handbalvriendinnen. Team is het is een vriendinnenteam. Dan heeft ze nog die vriendengroep, Ja. zei ze net. Daar heeft ze nog een paar losse vriendinnen. Ja. Niet te verwarren met losbandige vriendinnen. Of wel? Nee? Keurige vriendinnen, hè? Ja, Ja. heel rustig. Ja. Hoe helpt ze dat allemaal bij? Al die... Ja, ik probeer toch wel overal contact mee te houden. Ja, tussendoor. Ja. Maar ik er wel tijd voor. Heeft ze dat sociale, heeft ze dat ook van Toes meegekregen? Ja, ik denk het ja. Jawel. Ja. Wie was het vroeger toen ze nog een klein Marianneke was? Gezellig. We geloof met mijn zusje wel eens aan toe met de hang in de hoor, maar nee, ja, dat is overal. Ja. Ja, maar nu hebben we het superband. Ja? Ja. Leuk. Ja. Hey, en hoe lang moet ze heen? 3,5 jaar zit ik hier. Dat is allemaal nog relatief Ja. nee, of niet? Ja. Bunning stond er al 10 Ja. Hey, en wat duidt ze als ze niet het lunchje is? Met Qua vrienden? werk? Ja? Nou, ik zit in opleiding. Ik weer een geslaagd zaartje ben ik inderdaad dit jaar. Ik ben 3 jaar geleden met een opleiding begonnen in de zorg. Een hele carrière switch. En ik hoop dat ik in mei afgestudeerd ben. Ja. Nou, als ze mij gaat laten rooien, dan ga ik ook zorg gezag. Ja. Oh, Ja. ja. Maar wat heeft ze dan ervoor gedaan? In de winkelbranche. Nee, Ja, ik heb 21 jaar bij mijn gewerkt. Op een dichter ook wel etalages en zo meemaken. En Joos in Zevenum, superwinkel, prachtige winkel, daar heb ik Niet te gewerkt. veel reclame maken. Oh, mocht het niet? Nee, dan moeten we dat er allemaal weer goed Oh, doen. dat is jammer. Een hele gewoon mooie piepen. winkel in Zevenum. Noem jij naam? Nou, ja, daar heb ik ook vol passie gewerkt. Maar op een duur werden het tijd veel belangrijker. Maar dus etalages vormgeven en zo. Ja, dat heb ik even gedaan. Oké, Ja. even. Ja. Maar normaal gesproken stond ze in de verkoop. Ja.
Ja. Oh, dat is inderdaad een carrière switch. Ja, maar dan was het uiterlijke van de mens naar het innerlijke nu. Ja. Ja, Beter later nooit. ja, precies. Nooit te laat om te leren. En Marianne komt nou eindelijk op haar plekje terecht. Ja, alle puzzelstukjes denk ik wel, valt allemaal goed. Nou, dan nogmaals proficiat geslaagd Saartje. Ja. Bist ze ook al aan de gang, ergens? Ja, ik doe een stage lopen. Ja, dus meekijken word ik gewoon werken. Oh, die ga je binnen verschillende Ja, binnen de organisatie vakgebieden? word je op drie locaties stage lopen in die 3 jaar. En dan kun je uiteindelijk zelf de keuze maken, nou wat vind ik leuk. Hij zal een beetje een gevoel Ja, van welke maar ik kant zit het... nog in een dubio, dus Oké. ja. Nou ja, dat huren we over 50 jaar, Ja, hè, wat het uiteindelijk geworden Ja, is. precies. Ja. Veel eigenlijk best mee toch, of Dat niet? is verschrikkelijk. Ja? Ja, dat straalt zo goed. Ja?